Fucking vet! Samen met man Willem en beste vriend Martijn kopen ze een enorm vakantiepark in Friesland om dit volledig te verbouwen. Een dream en een uit de hand roende fundaziekttocht bracht 3 influencers naar vakantiepark Het Wielderpad in Twieselerheide. De enorme verbouwing wordt hier al filmen en wij kwamen deel om eens even te zien. Heb je wel eens momenten gehad van, ja, waar ben ik aan begonnen? Bijna iedere dag. Nou ja, kijk, ik denk dat we deels de leuke dingen in het leven meemaken omdat we er blind in gaan. Als je wie niet waagt, wie niet wint. Gisterochtend dacht ik in één keer van, holy shit, alles wat we toen hebben geroepen, dat zijn we nu ook echt aan het doen. En nu woon ik ook gewoon hier. Het is gewoon, ja, toen klapte hij er wel in. Toen besefte ik wel hoe groots en hoe het ook voor de lange termijn dit allemaal is. Maar op een positieve zin hoor. Maar ik merkte wel in één keer van, oh ja, shit. Dit is wel een dingetje, ja. Vrienden lukken om met de nodige naïviteit. Die denken er veel te makkelijk over. Sinds 28 april zijn jullie ook te zien op televisie over de hele verbouwing hier. Wat voor soort reacties hebben jullie daarop gekregen tot nu toe? Ja, over het algemeen hele positieve reacties. Van mijn vrienden natuurlijk, dat ze het heel leuk vinden om ons zo op de voet te kunnen volgen. Ik krijg ook wel eens reacties over hoe fel het soms tussen mij en Willem eraan toe gaat. Dus nee, over het algemeen hebben we echt ontzettend veel leuke positieve reacties, ook vanuit de buurt. Je merkt nu ook als je nu boodschappen doet, dat het hele dorp zit te kijken. Dus die kijk je ook eventjes iets anders aan en sommigen geven een duimpje. Goed bezig hoor, hartstikke leuk dit programma. Dus het begint erg te leven hier en dat is leuk om te zien. En nu wordt het hele proces dus inderdaad in die serie ook aan de buitenwereld getoond. Ja. Wat kunnen wij de komende tijd nog verwachten op televisie? Ja, kijk, de eerste 2 afleveringen zijn we natuurlijk alle 3 heel erg zoekende. Dus in het begin heb je ons misschien niet zo heel erg veel zien lachen. Ik denk dat dat wel heel erg gaat veranderen. Dat we ook steeds meer plezier gaan krijgen in wat we hier aan het doen zijn. En dat het eindresultaat ook steeds meer vorm begint te krijgen. En dat het ook er steeds meer op gaat lijken dat we in ieder geval een kans maken om het te gaan halen, zeg maar. Ja, het spijt me. Want ik ben het overzicht al heel lang kwijt. Hebben we het ooit gehad dan? Ja. Ja, we schaven de plannen hier en daar wat bij om op tijd af te komen. Maar we hebben een topteam om ons heen verzameld. Mensen geloven in onze droom. We hebben geweldige ondernemers hier uit de buurt. Die zijn in de week 1 al langsgekomen en die hebben we in ons hart gesloten. En daar zijn we nu mee aan de slag aan het gaan. Ja, we doen niet alles zoals we dachten dat het zou gaan. Maar we gaan wel op tijd open. Op 3 juni gaat het park iepen en dan is het vooral proefdraaien. Later dit jaar staan er nog meer grote plannen op een planning.